Ja, ik ben om je titel te verdedigen voor mezelf. En ja, ik probeer gewoon zo hoog mogelijk te eindigen. Dat is mijn doel. Ik had nu drie verschillende maten oppompt. Een Olve, een Joggen en een Zoon. En daarmee wist zeker dat bij alle wien wel een goede vlieger pakken. Lekker wiertje, meneertje! Echt too much hoor. Hey, ik laat even naar beneden, ik moet even een sectie hebben. Oké. Ja, ik heb wel aardig, alleen het waait nog haast een beetje te hut. Het waait in ieder geval wel maximaal. Mijn zoon wie te groot, dus ik had nog van de Famke een size kunnen lenen. En nou, dat wie prima. Maar het mag net volle hutter waaien. Hij joert pittige wien, hij hier net een hele zwiere stander en dan is dat Klaas echt al een stukje wedstrijdervaring heeft terug dat er ja, gewoon een beetje berekkend zijn trucjes in lid, net al te volle ja, risicofactor erin heeft. Gewoon zijn trucjes doet die er nodig heeft om terug te komen. En nou ja, hij is helaas wel pittiger hier te krijgen en dan zit er ook wat meer risico in matten. Ja, dan is het maar correct hoe het uitpakt. Nevens mij haast nog wat meer in de kost hellen. Ja, ik heb wel wat meer inderdaad mijn best dienen. Want hoe verder als komst, des te beter de chistonders worden. Dus ja, dan mag je wat meer risico nemen. Wat is in gevoel nou, Bistro? Ja, ik weet het net. Ik kan alles zien van koe en volgens mij gaat het wel lekker, maar ik weet net precies wat hij dien had. Ga ik totaal net naar Sjoen. Staat het er al op? Ja, maar ja. Jij hebt begonnen? Ja. Gefeliciteerd. Dankjewel. Nou, luister uit. Ja, jammer. Deze streus. Niks onder het waan. In een veld van 22 deelnemers eindigt Klaas Einde Adema uiteindelijk als 12e. De titel gaat naar deze man, Kevin Langeree.